nooit, en dat is belangrijk, we zullen nooit, misschien ook goed voor het filmpje, nooit mensen vragen zich te verplicht te vaccineren. Of dat ze zich verplicht voelen om te bewijzen dat ze gevaccineerd zijn. We willen het wel. Tenminste, dat is een van de opties die op tafel ligt in de besluitvorming op 14 september. Willen we wel heel nadrukkelijk kijken hoe kunnen we via coronatoegangsbewijzen voorkomen dat die verspreiding te snel gaat. En tegelijkertijd mensen wel de vrijheid geven om weer dingen te gaan doen. Vaccinatie is altijd een vrije keuze. Altijd, altijd, altijd. We gaan niet toe naar een tweestromen samenleving. Het is altijd een vrije keuze. Allerlei gedachten over een soort van vaccinatiepaspoort en zo. Waarmee je, vind ik, heel erg moet oppassen. Omdat je, voor je het weet, een soort impliciete drang aan het organiseren bent, waarvan ik denk dat je er heel terughoudend mee moet zijn. Ik wil het niet. We gaan het niet doen. Er is geen wettelijke grondslag voor. Ik heb dat heel vaak herhaald, ook hier. We willen het wel. Tenminste, dat is een van de opties die op tafel ligt in de besluitvorming op 14 september. Willen we wel heel nadrukkelijk kijken hoe kunnen we via coronatoegangsbewijzen voorkomen dat die verspreiding te snel gaat. Wij zijn niet voor verplicht vaccineren. De minister-president gaf aan dat het vaccin niet verplicht wordt. Mijn vraag is eigenlijk heel specifiek en ik krijg daar toch een beetje wat onduidelijk antwoord op. Er kunnen natuurlijk bedrijven zijn, organisaties zijn, die zeggen ja, wij leggen dat toch op. Wij vragen dat van medewerkers. Maar dat kan dus niet, dat heb ik net gezegd. Dat kan. En dat kan dus niet. Nee. Dan is dat helder. In de werksituatie, bijvoorbeeld in de zorg, vind ik het totaal logisch dat werkgevers vragen aan medewerkers of ze gevaccineerd zijn of niet. Dan heb je ook wel weer de mogelijkheid als werkgever om te zeggen, ja, maar dan gaan we toch ander werk voor je zoeken. Iedereen die zegt, nou, zo'n indirecte vaccinatieplicht, misschien is het toch wel een goed idee, want dan verleid je mensen om zich te laten vaccineren, zal ik altijd zeggen nee. En daarom ben ik ook fel tegen mensen die de suggestie wekken dat we dat aan het doen zijn. Dat doen we namelijk niet. We kennen geen vaccinatieplicht, dat gaan we ook niet doen. Het zal nooit een verplichting worden dat mensen moeten bewijzen dat ze gevaccineerd zijn. Nooit. Hoe kunnen we via coronatoegangsbewijzen voorkomen dat die verspreiding te snel gaat? De basisregel moet zijn, geen dwang, geen drang, geen verplichting, maar ook niet indirect. En dat betekent dat je mensen ook niet benadeelt als ze het niet doen of bevoordeelt als ze het wel nemen. Bent u dat met me eens? Ja, dat ben ik met u eens. Dat ben ik met u eens. En er komen ook geen voordelen. Ik las dat gisteren ergens, maar dat is niet zo. Er komen ook geen voordelen voor mensen die al wel een vaccin hebben gebruikt. Zo moet je er niet naar kijken. Maar wel goed om dat even uit te spreken ook met elkaar. Het is echt onjuist. Dat terrasje hoor ik vaker terugkomen. Daar gaan we sowieso niet toegangstesten. Toegangstesten op een terras slaat nergens op. Dat gaan we niet doen. Voor allergische reacties hebben we een hele inzet met allergologen om te zorgen dat mensen een allergische reactie desnoods onder narcose, maar alsnog ook die prik kunnen krijgen. Om te zorgen dat ze, of desnoods met een dagbehandeling of wat dan ook, om te zorgen dat ze die prik kunnen krijgen als ze dat willen. En wat ook mogelijk is om uiteindelijk die QR-code te versturen. Wat we niet willen is een vaccinatieplicht, ook geen indirecte vaccinatieplicht. Want mensen moeten zich nooit gedwongen voelen om te bewijzen dat ze gevaccineerd zijn. Je komt er niet in zonder app, dan is het stiekem toch verplicht. Nee, dat gaan we namelijk niet doen. Sterker nog, ik denk dat we dat gewoon wettelijk ook onmogelijk moeten maken dat het op die manier gebruikt kan gaan worden. Ja, daar gaat het kabinet gewoon voor. Want vrijwillig is vrijwillig, dus vrijwillig is niet stiekem alsnog verplicht, maar dan via een andere route. Kijk eens, de opgehaalde vaccinatiegegevens staan erin, RIVM en de GGD, maar één prik natuurlijk. Dus ik ga kijken of ik een QR-code kan maken en dan zegt hij nee, want je hebt nog maar één prik gehad. Maar vanaf vandaag ook de 2.0 versie van Coronacheck. En die doet niet alleen met negatieve testbewijzen een toegangsbewijs creëren, maar ook met een vaccinatiebewijs. Nou, dat vaccinatiebewijs is dus al gewoon bruikbaar voor de mensen die volledig gevaccineerd zijn. En vanaf aanstaande zaterdag, en dat is toch wel heel bijzonder, zelfs ook bruikbaar in het loslaten van de 1,5 meter achter de poort van de Coronacheck. Klaar voor een zomer vol festivals, dansen met Jansen. Je komt er niet in zonder app, dan is het stiekem toch verplicht. Nee, dat gaan we namelijk niet doen. Sterker nog, ik denk dat we dat gewoon wettelijk ook onmogelijk moeten maken dat het op die manier gebruikt kan gaan worden. Ja, daar gaat het kabinet gewoon voor. Want vrijwillig is vrijwillig, dus vrijwillig is niet stiekem alsnog verplicht, maar dan via een andere route. Dansen met Jansen. Heel terughoudend bij ons zijn. Je hebt me belazerd, je hebt me bedonderd. En wat me nu na al die jaren nog verwondert, dat ik dat nooit vergeten zal, al ben ik 100. Je hebt me belazerd, je hebt me bedonderd.